Passive House 2013. De beurs voor iedereen die interesse heeft in passief of energiezuinig wonen. Wil je comfortabel, klimaatvriendelijk, energiezuinig wonen? Dan is deze beurs uw startpunt. Leveranciers, architecten, uitvoerders. 150 bedrijven staan voor u klaar in de gebouwen van Tour & Taxis om u te informeren over alles wat te maken heeft met energiezuinig, passief of nul-energie wonen. Kom ook eens langs naar de stand van Passief Huis Platform. Technische experten beantwoorden daar al uw vragen. Woon een lezing bij. In 30 minuten bruikbare informatie over elke fase van uw project. Bouwdetails, schrijnwerk, verwarming, balansventilatie. Of kom eens luisteren naar het bewonerspanel. Getuigenissen en ervaringen van mensen die de stap naar passief of energiezuinig wonen al gezet hebben. Passive House 2013, de beurs voor u.